Minister Riyad Noor Mohammed van Openbare Werken stelt dat er nieuwe technologie gebruikt zal worden voor het verharden van zandwegen. Eerder deze week zei de bewindsman tijdens een persmoment na een vergadering van de regeringsraad dat er enkele experimenten zijn uitgevoerd met betrekking tot het verharden van de wegen. Dit jaar maken we start van verharden van wegen. Op de traditionele en de niet-traditionele manier. Dat betekent met asfalt en zonder asfalt, met stenen, zonder straatstenen. Dat gaat u allemaal zien. En dat gaat de toekomst zijn voor de vele zandwegen. We hebben experimenten uitgevoerd om laterietwegen, om baanzandwegen en gewone zandwegen die we kennen in de binnenstad te verharden zonder extra materiaal of een laag asfalt erop. Nieuwe technologie, innovatie die we gaan introduceren. Omdat de druk en vraag van vele mensen, ongeveer de helft van groot Suriname, heeft nog veel zandwegen. De minister geeft aan dat de helft van Suriname nog zandwegen heeft. De voorbereidingen om een aanvang te maken met het verharden van de diverse wegen zijn in volle gang.